Gewoonwijs zit hier altijd een laag wetter. Joet dus net en dat is een unieke situatie. Super speciaal. Echt, de mensen die hoorden dat ik vandaag naar beneden ging, die waren hartstikke jaloers. Die willen allemaal ook. Maar nee, we hebben gezegd we doen het maar alleen maar met jullie. En in dit geval, want dit is gewoon zo speciaal dat we graag Omroep Friesland deze primeur willen geven. En dit is voor jou dus echt heel speciaal? Dit is voor mij ook heel speciaal, want anders was ik niet zomaar naar beneden gegaan. Zo'n inspectie van Ian Spuikoker wordt 3 dagen. In totaal hebben we de sloezen bij Den Oever en kwamen we te zonder 24. Werk aan de winkel dus. Nou, wat gaat hier gebeuren? We hebben de spuikoker droog gezet. Dat zie je ook, want het water is helemaal naar beneden. En we gaan hier in de spuikoker inspectie doen, omdat we willen weten hoe de kwaliteit van de beton is. Omdat die aangetast wordt door het zout. Zo'n 15 Jelien had er voor het laatst inspectie west naar grutte betonconstructies. Daarom is er net een soort bekend oerbeton dat alle dagen in zout wetter zit. Om hier een oor uit te ziekjen worden er meesters uit de wan en uit de vlier van de spuikoker boren. We boren gaten 2 meter diep in de muur, om ook diep in dat beton te kijken. En aan de hand daarvan maken we van die monsters die daar liggen. Daar gaan we naar kijken. En we kijken of daar scheuren in zitten, of daar problemen in zitten. Maar we gaan het in het laboratorium onderzoeken om daar zeker van te zijn. De betonmeesters zullen naar het lab in Sittard. Daar zullen ze besjen hoe grut het de skeer is.